Wat is die mooiste herinnering aan de Mondagmorgen? Mijn mooiste herinnering is toch wel eigenlijk als je kijkt naar al die filmpjes die we gemaakt hebben. Er was altijd het moment dat we het gingen maken, dat we het gingen bedenken en dat we het dan uiteindelijk ook nog eens gingen filmen. En door hebben we zoveel meestal en dan werd dat filmpje door Nono gemonteerd en dat filmpje dan op de app kwam. En dat dan gewoon het nog leuker was dan dat we het bedacht hadden. En dan helemaal dat ze dan ook nog de Mondagmorgen liet zien. En als het publiek dan ook er nog eens gewoon smakelijk om lacht. Ja, dat is gewoon fantastisch. Als je terugkijkt op alle jaren, wat is dan een van de meest memorabele momenten die ze bij de Mondagmorgen heeft gezien of meegemaakt? Ik denk dat een van de meest memorabele is toch wel Roel Wienhoven de besluit om gewoon met -4 graden in een korte box als walvis als Free Willy. Toen we de Baywatch scène deden, dat hij als Free Willy gewoon in de Maas ging zwemmen. Die ging gewoon rollen in de Maas met -6. Zijn been echt blauw tot aan zijn kleine tenen toe. Maar hij vond het ook nog fantastisch ook nog. Kijk door dan, de scoop van dich! Wow, door, kijk goed! Ahoy, dat is Lies! Dat is Lies! Betekent voor de Mondagmorgen? Voor de Mondagmorgen heb ik betekend dat ik bij de commissie ben gevraagd toen, der tijd, dat ik al een aantal jaren bezig was. En ik, samen met Roel Boegie waar ik toen een van de duo in deur, mag ik niet zo goed. Daar zijn we bijgekomen om mee te bedenken, mee te acteren, mee te doen gewoon. En hoe te voeren voornamelijk. Hè. Destijds waren het filmpjes en een grote show op het podium. Dat reden we toen. Dus ja. Wat is de mooiste herinnering aan de Mondagmorgen? Ja, de mooiste herinnering is dat we met Prins Thijs een keer de Prins in Venlo voor de gek gehaald hebben. Waarschijnlijk zit iedereen dat, want dat was echt waanzinnig georganiseerd. Huub Koenen, credits. Ja, dat soort goed zo goed in elkaar. Als ik dat nou nog, ik heb het nog niet eens heel lang geleden nog een keer teruggezien. Ik denk, maar zelfs mijn dochter, die is 11, die moest er erg om lachen dat we dat kloor gekregen hebben. Ja, zeer bijzonder. Harry, wacht even.
Jongens, is er nog niet. Danny, we zijn klaar. Dat is goed, joh. Ik heb nog een politie. Dat is de moeilijkste. Werkelijk. Oh,